Tongen is een mix van voordracht, muziek, film en hoorspel. Het begint in Malawi. Als ik daar in 2008 een kerkje bezoek, hoor ik mezelf plotseling in tongen spreken. In een mengelmoes van Fries, Nederlands en Chichewa, de belangrijkste taal van Malawi, praat ik voor me uit in het Afrikaanse land met zijn zandpaden en houten elektriciteitspalen. Het doet me gek genoeg denken aan Zwaagwesteinde, de Westreen, het dorp van mijn moeder. De voorstelling gaat over de verraderlijke kracht van de heimwee. Ik zing, ik draag voor en onderzoek wat ik kwijt ben geraakt. Maar ook wat ik liever niet terugvind. Ondertussen sample ik live film en muziek. Een totale ervaring. Ik hoop je te zien op het Oranje Woud Festival, op Oerol, op Simmerdijs en tijdens de Admiraliteitsdagen in Dokkum.